Höhle mit Wim. Ja, verstond nog even, heren. De laatste restanten van het Oktoberfeest die hangen hier nog. Het wordt een geweldig weekend in Heerlen. Vertel ook eens met de organisatie, Kalle, wie het allemaal geweest is. Maar het wordt fantastisch, heb ik begrepen. Ik ben zelf ook een paar dagen door geweest. Het wordt hartstikke leuk. En dus is wel, de winkeliers die hebben allemaal metgedaan. Die hebben allemaal metversierd. Allemaal in Tiroler klei rondgelopen. En het wordt gewoon geweldig. Meneer, heeft u ook aan het Tirolerfeest deelgenomen? Geen tijd voor gehad. Geen tijd? Nee, dat heb ik jammer genoeg niet gehad. Dat had ik graag gegaan. Ja? Maar ik heb ook de leeftijd niet meer op met hem. Nou, dat was... Ik ben 80 jaar, wat moet ik daarmee doen? Dat zou ik niet zeggen. Ja, maar dat ben ik... U bent op zoek naar complimenten. Ja, nee, eerst is wacht maar. Ik moet niet... Nee, maar ik moet zeggen, gistermiddag was er een 55-plus party. Dat was met de Krombacher muzikanten. Dat was, ja. Dat was geweldig. Dat was hartstikke leuk. Ja, weet je, had ik naartoe willen gaan, maar we hadden een uitnodiging van de Fanta Museum. Van de Giro-loterij. Ah, dus moet je een keuze moeten maken. Soms moet je keuzes misschien maken. Misschien volgend jaar, maar daar naartoe. Ja, ja. Dat mogen we leven dan. Maar ik vind het wel leuk dat het allemaal gebeurt. Ik vind het fantastisch. Fantastisch. Ja? Ja, dat moet ik maar doen eigenlijk. Ja, ja. Want anders is helemaal niks meer. Hè? Nee. Want we moeten zorgen dat die niemand naar Maastricht gaat, maar een hele blijft. Ja, daar moet heel ervoor zorgen. Dan gaan we het Bonnefante Museum hier naartoe halen. Het gemeentemuseum moet daarvoor zorgen. Komt goed. Okay, bedankt voor het gesprek. Heel graag gedaan. Fijne dag. Dag. Het is prijs, hier is Joost Meijs. Joost, organisator van het grote festival Jong Beheer, het beste tevreden. Ja, met een grote grijns, hè, Wim Vrijns. Ja. Je kent ook dichter te bieden. Ja, door, ja, ben ik voor vroeger dichter, joh. Ja, zeker tevreden, joh. Ja. Hey, en dan moet ik zeggen, ik huur zoveel u allemaal heel positief over dat Helene Fischer. Ja, die Helene Fischer Tribute Show. Wie wordt er door aangekomen? Zoeken op internet en dan zijn we uiteindelijk gaan kijken. Het wordt een complete show, hè, met 16 muzikanten, balletdansers en danseressen erbij. Ja. Backgroundzangers, zangeressen. Ja. Live gebeuren. Natuurlijk ken die nooit tippen aan de echte Helene Fischer, die opmerkingen kreeg ze ook. Ja, voor de commentaar is er altijd, hè, Joost, dat weet ze. €15 entree. Ik bedoel, ben ik naar Helene Fischer, dan ben ik toch ben en ik het toch worden, 40. Het wordt de eerste donderdag wat er houdt, hè? Voor de eerste keer op donderdag en vrouwen toch zo rond de 450, 600 man binnen. Ik heb, dus ik heb het idee dat het ook elk jaar meer animo verkunt. Als ik de lui zo, allemaal toch meer verkleid dan andere jaren. Ja, klopt. Ja, weet je, Oktoberfeest is toch een iets meer groeiend gebeuren en een beetje te vergelijken met carnaval, vind ik. Ja. En dat moet ze in principe in die eigen dorp vieren. Ja. En natuurlijk, we hoeven ons niet te meten met Sittard. Is ook niet de opzet? Hè? Nee, helemaal niet. Nee. Kleinschalig, dicht bij het podium. En dan houden we Friedrich de Blackfus, wel uitverkocht. Overgeweld, dus dat kunnen we voor u verslaan. En dan zorgt er gewoon ook heel gezellig van alle goed. Hey, en volgend jaar dezelfde opzet, ook de donderdag weer erbij? Vergund proberen de donderdag te continueren. Maar ja, dan moet natuurlijk altijd kijken, wat kan ik bieden? Hè? Dat is natuurlijk altijd de vraag. Ja, maar het is afhankelijk van het programma, ja. Maar zo'n breakfast, ja, die zullen natuurlijk hartstikke duur zijn, maar de zus wel, het werkt wel. Het werkt, ja. En dan, ja, goed. De markt is natuurlijk niet zo groot en voor kennen in principe wel 1250 of 1350 lui in de tent, maar we hebben er maar 1100 binnengeloten. Ja. Dat de lui toch kunnen bewegen en de ruimte om te lopen. Ja. En dan moeten ze met dat budget, dan moeten ze het proberen rond te breien. En ben ik nog grote jongens, John, of naar de Heuner, ja, dan ben ik zo €24.000 euro kwijt, alleen voor de Heuner. Ja, dan heb ik nog geen tent, dan heb ik nog geen sideprogramma, snap ze? Dat zijn wel bedragen, wat zo verkals. En dat jullie denken natuurlijk, wow, €24, ja, entree. Ja. Maar dat, ja, goed, dat wordt Tonka bij, hè, Soorten van Oliepen, ja. Wim Vrijns, dat is een poel uitgerukt. Moet de rekening nog sturen, dus nu was ze een knokken zag. Ja, maar de borg is meer doen, omdat ze het korter gespeeld had. Hé, hey Joost, maar even gaan anders. Dus je kijkt terug om een geslaagd. Ja, zeker. Ja. Eén ding wordt niet geslaagd. Nou. Dat wordt een voetbalclub van ons, Sport van Ori. Ach ja, Roda, lijkt me hem ook, Maria. Ik heb het van hij gevolgd en het is, het is triest. Dat is ik het zeggen. Met ze met 2-0 vuur steeds. We moeten dat de onderste druppel leeg drinken, maar het komt wel goed. Het wordt een goede kans geweest om weer bij de eerste drie te komen en dan komen de lui ook terug. Ja. Maar wensen nu de volgende wedstrijd toevallig weer zo te verlezen, dan zie ik het zwart in. Goed, ja. Goed nog goed.
Jongen, ik dank je voor het gesprek. Ja, Wim. Voor een tweeër op je hart. Geloof natuurlijk nooit dat dat een verrassing wordt, want Ange gauw mietjes horen. Zijn vrije uur voor het Oktoberfeest bezig en ik heb hier een man langsgelopen, de Rob. En er is in München op het Oktoberfeest in de dag geweest, maar is het... Nou, ik ben vorige week woensdag al geweest. Gauw een keertje voor Bayer tegen Ajax. En dan zijn voor u vandaag zijn we naar het Oktoberfeest geweest, maar het was echt te gigantisch. Te veel u, te druk en te duur en veel te grote pullen beren. Dus je kent ze eigenlijk beter gewoon een hele Oktoberfeest vieren? Ja, een beter Oktoberfeest een hele vieren, ja. Dat is veel gezelliger, amicaler, ja, leuker. De kent ze hier rennen. De kent ze hier rennen, de kent ze een praatje maken. Maar dat moet ik toch ook zeggen, die Duitsers die daar zijn, en de Amerikanen, die kan ook mee te gaan, dat is ook leuk. Ja, ja. Maar eerlijk is het veel gezelliger. Want die Derenel, ja, dat is wichtig. Ja, dat is pijn van de ogen, dat moet ik zeggen. Ja? Dikke pijn in de ogen halen. Maar mooi. Ja, wel heel mooi. Daar. Ja, want er zijn toch tenten, dan moesten ze reserveren, dan komen ze gewoon niet binnen. Ja, we zijn een toeristentent geweest, dat hoefden ze niet te reserveren. En dat is, kan ze gewoon naar binnen lopen. Dan kan ze gewoon naar binnen lopen, naar boete. Hey, het is ook heel vroeg af. Ja, dat heb je niet metgemaakt, maar Guur, dus om 11 uur is alles afgelopen. Dat zou ik niet weten wie dat zijn bepaalde tieren. Maar er was ook nog de wedstrijd Bayern München. Bayern tegen Ajax, ja. Een geweldige leuke wedstrijd gezien. Na 3 minuten dacht ik, we hebben een walk-over voor Bayern. Ver 5-0, maar... Geweldig om te zien wie Ajax zich herstelde en hoe ze gevoel met hebben. Zo maar even abonneren en toe maar terug. Ja, 2 dagen. 2 dagen. 600 kilometer. Pensionnetje genomen, een paar vrienden. Leuk. Ja. Moest ze metmaken, hé. Ja, moest ze metmaken. Bedankt dat ze met ons gekald hebben. Dat zie je wel. Hoi, hoi. Ja, wat zien we hier nou weer hangen? Het stamboom, heel snel opgezocht. Dat kennen allemaal op het burgemeester Lazelleplein 26A in Heerlen. Op 13 oktober tussen 12 en 6. En als uw naam erbij staat, dan kan dat allemaal opgezocht worden. Er wordt meteen bekendgemaakt waar u vandaan komt. Dan gaan ze helemaal de roots naar de hele stamboom. Ja. Dus meneer, staat u ook erop? De stamboom. Dan moet ik kijken of u erop staat. Oh, zo. Ja, nee, komt u hier niet vandaan? Nee. Je bent op vakantie hier, een paar dagen. Ja, praat me gewoon een winkeldag zo. Waar kom je vandaan, ik vraag? Oosterhout, Brabant. Oosterhout, Brabant. Ja. Oh, het leven is goed op het Brabantse land. Dat bedoel ik maar. He? Heel goed. Allemaal. Ik kom hier wel vandaan, maar hij staat er niet tussen. Nee, hij staat er niet tussen. Nee. Boels. Ja? Boels. Ja, Boels, ja. Staat hij niet tussen? Nee. Even je pen, schrijf ik hem erbij. Ja, dat heb ik. Zeg, en even een beetje leuk hier. Ja. Gerst tot de bie. Ja. Hier is het ook in Brabant? Nee. Nee. Oh, ik dacht dat allemaal zo. Oh, het hele. De meneer woont in Brabant. Ja. Ja, maar daar hoor ik allemaal bij. Oké. Nou, dan mag het gezellig. Ja, staat er ook op? Mijn naam staat er tussen, ja. Waar staat hij dan? Schmid. Schmid. Helemaal de onderste van de S. Ja. Ja. Ik ben maar aan het zoeken. Ja, dat is moeilijk te vinden. Pas op, er komt ook nog een grote vrachtauto aangereden. Kom nu even de kant, dan lig je dadelijk onder de auto. Ik ben verflossen aan het zoeken. Verflossen? Ja, dubbele S. Met dubbele S. Bekkerveld? Mariabad. Mariabad. Kom voor hier een meneer tegen Oet Klimmen. Oet Ranzel, oeh, dat is nog een verschil, klimmen en Ransdal. Dat is water, tenminste vroeger met de voetbalclub. Oh ja, zeker. Wordt het altijd wat, maar het is nu één club, hè? Ja, Hellas. Ja, Hellas. Hellas, hè? Okay. En de voorzitter en de topper. Ja, ja, en ze doen het goed. Erik Horsmans, ja, ja, topper. Ja, ja. Maar even anders, verhoud net even voor het Oktoberfeest. En hier is een hele Oktoberfeest, is het even een beetje de scherven bij elkaar aan het rapen. Ja? Van het geweldige feest wat hier geweest is. Maar nu zegt Geer tegen mij, jong zitten, Geer hebt de kans gemist in Ransdal. De worden almabtrieb. Vertel dat eens, wat is dat? Ja, een almabtrieb. Dus de boeren van Ransdal horen dan dus de koe uit de bergen naar Durban. En dat gaat met Verstijn, dat is dat doen we nu voor de tweede keer, is dat gebeurd. Dat is zo'n geweldig feest. Die koeien door de straten, met de kalver, met alles erbij. Met schapen, van allerhande dieren wat in die bergen zijn geweest. Die horen ze dan door de straat omlaag. Met koebellen en versieringen. Dus echt zoiets in Oostenrijk? Hè? Precies, wie in Oostenrijk. Met muziekkorpsen, kapellen, allerhande gebeurtenissen. Dat deed de ganse streek. We komen uit Nederland, uit Duitsland, België. Komen dus, mensen. Dus ze kunnen nog veel volgen, maar. Tuurlijk, dan kan ik over 6000 lui wat erheen komen. Dat is veel, ja, dat is wel geweldig. Dat is enorm. Dus, en is dat elk jaar? Nee, dat doen we dus om de 2 jaar. Dus, waarom om de 2 jaar is dat? En anders werd het te kort. En ook werd
inspannend voor de boeren en voor alles. Ja. Dus wat dat betreft, maar de parkstad moet toch een keer iets aan doen. Dus dat denk ik van. Je kunt er gaan doen. U dat zou 2 jaar zin voor van de partij. Dat zou leuk zijn. En dan dat we dan een beetje ook promoten voor gans parkstad. Dus ja, niet alleen maar gans alleen te aan. Nee. Maar ja, vaak is het natuurlijk zo. Vaak moeten er keuzes gemaakt worden. Ja. He? Maar u voor 2 jaar zin verbieden allemaal prima. Dat zou heel mooi zijn. Geef afgesproken. Op. Afgesproken. Tot ziens. Adieu. Nou zijn ze bezig om toch weer iets aan het milieu te gaan doen. Maar jij hebt een milieuvriendelijke scootmobiel. Ja. Elektrisch. En ik ook niet, hè? En je rookt niet, hè? Nee. En ik drink niet, hè? En je drinkt niet, dat was nog wat, hè? Ja. Allemaal niet meer, hè? Hey jong, fijne dag. Ja. En geef gas en rijd met de cameraman hier ondersteboven. Het zal wel goed staan op de televisie. Ja. Goed, hè? Hoi.